gevoel heb je. Kijk, die ouders die zijn keurig en heel beschaafd. En die willen niemand tegen de schenen schoppen. En die hebben zoiets van, nou, we zijn al heel blij dat iedereen zijn best doet. Die durven er eigenlijk niet met de vuist op tafel te slaan. Ze zeggen, nu moet het gebeuren. En eigenlijk zou dat toch moeten gebeuren. Ik heb die vragen, ja, natuurlijk, tuurlijk. In Nederland is er heel veel publiciteit om. Ja. Is dat daar ook? Ja. Dat is ook daar dagelijks volop in het nieuws. Ja. Ik ben erbij geweest toen dat Nederlandse speurhondenteam arriveerde. Er waren denk ik 30, 35 journalisten, cameramensen, fotografen. Dat is daar volop in het nieuws. Dus er wordt ook heel erg meegeleefd in dat dorp. Dat vond ik ook wel opvallend. En we zijn in Nederland vrij snel geneigd om te zeggen, ja, dat is toch een soort, oneerbiedig gezegd, een soort B-land. Het is daar niet de standaard die we hier hebben. Ja. Maar die politiemensen en die deskundigen daar en die hulpverleners, die werken echt keihard om te helpen. Maar ik vind dat Nederland hier achterin blijft. En ik heb me ook verbaasd eigenlijk dat Nederlandse journalisten daar nog niet naartoe zijn gegaan op grote schaal. Ik bedoel, we zitten in oorlogsgebieden. We volgen alles wat er gebeurt in de wereld. Maar er zijn er twee Nederlandse meisjes, die zijn daar al 2 maanden weg. En ik vind dat veel meer aandacht, met name van opsporingsdiensten hier uit Nederland ook verdient, dan nu het geval is. Uiteraard met hem over gesproken en hij heeft daar ook afgelopen maandag in de Telegraaf al iets over gezegd. Hij denkt inderdaad aan de kidnap. Hij zegt, ik denk dat het zo is, maar eigenlijk is het zo, hij hoopt dat het zo is. Want hij hoopt dat er sprake is van een kidnap waarbij die meisjes met zijn meegenomen. Misschien, laten we zeggen, om te worden verhandeld, hè, want dat gebeurt natuurlijk. Dat gebeurt ook in Panama, een mensenhandel. Of om een los geld, dat hoopt die man heel erg en dat begrijp ik. Of het reëel is, dat kun je je afvragen. Maar aanwijzing dat er iets anders is gebeurd, die zijn er ook niet. En dat is het moeilijk aan deze hele vermissingszaak. Ja. Er zijn geen sporen, er zijn geen getuigenverklaringen, er is helemaal niets. Dat maakt het onderzoek zo gecompliceerd. Als het een kidnap geweest is, zou je toch langzamerhand verwachten dat er iemand komt? Voor losgeld. Ja, alsjeblieft. Maar we denken aan kidnap inderdaad om losgeld. Maar vader bedoelt meer kidnap, ontvoering. Een vrouwenhandel. Precies. Vrouwenhandel. Ik maak natuurlijk best wel heftige dingen mee. En ik maak reportage over kinderontvoeringen, over mensen die op de vlucht zijn, over mensen die geliquideerd worden. Ik heb veel contacten met nabestaanden. Het zijn vaak emotionele gesprekken. En dat doet natuurlijk wel iets met je. En op het moment dat je zo'n gesprek hebt gevoerd en je rijdt naar huis, dan maalt dat nog wel eens door je hoofd. En dan is het toch altijd lekker. Als ik op donderdag is dan mijn vaste dag om een column te schrijven, om daar toch een beetje van je af te schrijven. Natuurlijk malen dingen na, maar soms zit er toch nog wel een boosheid of andere emoties zitten in je, omdat je toch natuurlijk af en toe wel hele ingrijpende dingen meemaakt. En zoiets als wat er met Lisanne en Chris is gebeurd, dat grijp je aan. Maar er zijn nog legio andere voorbeelden. Het is natuurlijk het vak wat ik heb, dat is een prachtig vak en je kan vaak mensen helpen. Maar je komt natuurlijk ook in aanraking met veel ellende. John van Neuvel, dankjewel.